Yo, Nintendo fans. We zijn afgedaald in Area Zero. En ik heb hulp van Penny, Nimona en Arvin. Oh, en Arvin die begint al vooruit te rennen. We zien Jumpluffy, Girafarig. Ik ben benieuwd of we nieuwe Pokémon gaan vinden hier in deze krater. Want er schijnen hier hele sterke Pokémon te zitten. Koraiden die wil niet uit zijn Pokéball. Er is iets mis met Koraiden. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wie van deze drie jullie in het leukst vinden. Vinden jullie Penny het leukst of Nimona of Arvin? Ze hebben hier ook een heel gesprekje. Nimona die vraagt zich af, waar is Koraiden? En Arvin die zegt, die is een beetje bang. Die verstopt zich in zijn bal. Nimona zegt, serieus, dat is niet goed, hè? Kunnen we eigenlijk wel terug naar boven als die niet uit de bal wil? Oh, dat is trouwens een goede vraag, ja. Penny zegt, waarom bellen we niet gewoon de professor? En Arvin zegt, nee, hou je mond. Die twee die zijn niet zo heel blij met elkaar, zo te zien. Beginnen een beetje te zeuren op elkaars hoofd, nu al. Maar wie vinden jullie het leukst? Penny, Nimona of Arvin? Ik vond Arvin in het begin een beetje... Die gaf zomaar zijn Pokémon weg. Vond het helemaal geen leuke Pokémon. Deed echt een beetje stom. Maar later zag ik dat hij heel erg al Mabo Stif gaf. En dat eigenlijk alles wat hij deed, dat was om hem te redden. Dat vond ik wel heel vet. Penny is een beetje een verlegen meisje. Maar gewoon echt een technologische... hoe noem je dat? Een wizard. Een tovenaar met techniek. Loopt er nou gewoon een Raichu? Wat vet. En dan hebben we natuurlijk nog Nimona, onze hyperactieve chick die gewoon alleen maar wil battelen. De beste van de klas is en dat soort dingen. Wie vinden jullie het leukst? Ik vind het een hele moeilijke vraag om te beantwoorden. Maar ik denk de motivatie van Arvin, het verhaal van Arvin, vind ik wel het meest interessant. Nimona is ook een leuk persoon, maar is gewoon wel standaard verhaal van je rivaal die gewoon heel graag wil battelen. En Penny heeft wel de leukste outfit, moet ik zeggen. En het leukste haar. Er wordt gevraagd waarom Penny bevriend is met mij. En die zegt, ja, Rickachu, die kwam gewoon voor me op. Die heeft me geholpen met allerlei dingen. Nimona zegt, wow, dus hij hielp je terwijl hij ook al die gyms deed. Nu wordt er gevraagd aan Nimona waarom. En die zegt, ja, we zijn klasgenoten. Ik zei dat hij kampioen moest worden en dat heeft hij gedaan. En nu gaat Arvin even onderbreken. Die zegt, denken jullie dat jullie een coole vriendschap hebben met Rickachu? Nou, dat is niks met wat ik met hem heb meegemaakt. Onze vriendschap is echt van another level. En Nimona zegt, we zitten allemaal in de buds of the Rickachu club. Nou, zo in de, dat is inderdaad. Het hoeft geen wedstrijd te worden wie mijn beste vriend is. Dat slaat helemaal nergens op. Dus even koekeleuren. Oh, hier is het eerste station waar we naartoe moeten, denk ik. Want we moeten dus 4 schakelaars overhalen. En als we die 4 schakelaars hebben overgehaald, dan kunnen we beneden, in het diepst van de krater, kunnen we naartoe waar we naartoe op weg zijn. We weten nog niet echt waar we naartoe op weg zijn, maar we moeten in ieder geval hier naar binnen. Nimona zegt ook, dit moet wel één van die gebouwen zijn waar de professor het over had. Penny weet nog hoe het heet. Een research station. Nimona zegt, oh, je hebt zo'n goed geheugen. En Penny zegt, nou ja, ik kan gewoon logisch nadenken. What? Wat zien jullie? Wow, hey, dat is de Pokémon van Gita. Glimmora heet hij volgens mij. Oh, we gaan samen battelen. Nimona en ik gaan samen battelen. 2-1. Oké, okay, let's go. En ILA, Lycanroc, let's go. Stomping Tantrum is super effective. Lycanroc gaat voor drill run ook. Hoeft niet eens wat te doen, joh. Lekker gedaan, Nimona. Bye, Glimmora. Oké, okay, dat ging heel makkelijk. Nimona vraagt zich af of er nog meer van dit soort zeldzame Pokémon hier zijn. En Arvin zegt, denk je dat zeldzaam was? Ach, je hebt geen idee hoe eng Area Zero echt is. En Nimona zegt, rustig aan. We gaan gewoon hier naar binnen en dan kijken we wel verder. Ja, laten we dat doen. Laten we hier naar binnen gaan. Dus zo ziet zo'n station er aan de binnenkant uit. Een beetje hetzelfde als dat observatiestation daarboven. Hey, professor Zade begint te praten, hè. Je hebt het eerste station gehaald. Dit station is 87 jaar geleden gemaakt. Oh, er staat ook een bed waarin we kunnen slapen. Maar we moeten blijkbaar daar op de knopje drukken. Nou, laten we dat maar doen dan, hé. Hoppakee. Er zijn nog steeds 4 sloten actief. Oh, ik dacht dat we maar 4 sloten moesten doen. Blijkbaar moeten we er 5. Wat staat er in deze boeken? Het kristallizen is gelinkt aan een wezen dat we puntje, puntje, puntje noemen. En we noemen het terrestrializen. Iemand heeft de prototype van de Terra Orb gemaakt. En... er is een laboratorium bij Lighthouse. Oh, ja? Oh, is dit het dagboek van Sara zelf? Zou zomaar kunnen. Oké, okay, laten we doorgaan. Arvin die zegt, ik heb mijn moeder bijna nooit gezien. Oh, wow, wacht even, want ik zie hier een leuke Pokémon. Nee, niet deze. Nee, ik wil die Mega Giraffe. Ik kan geen Pokémon wisselen nu, omdat ze in gesprek zitten. Maar waarschijnlijk wordt mijn Primate, mijn Annihilate, helemaal kapot gemaakt door deze Mega Giraffe. Eens even kijken, Stomping Tantrum. Ga ik hem kapot maken? Nee, by far not. Waarschijnlijk gaat hij mij wel in één keer slopen straks. Oké, okay, nog een keer. Hoppakee. Hij doet alleen maar aanvallen die mij niet raken. Ultra Ball. Let's go.
pak deze Pokémon. 2, 3, let's niet go. Ja, dan ga ik gewoon Great Balls gooien hoor. Dan vind ik het helemaal prima. Dan gaan we gewoon voor Great Balls. Hop, 1. Die zijn toch iets minder goed. Maar ik wil mijn Ultra Balls niet opmaken. Ik had Ultra Balls moeten kopen voordat ik hier naar binnen ging. Dat is niet slim van mij. Stel dat die hele zeldzame Pokémon zijn, dan heb ik meerdere Ultra Balls natuurlijk nodig. Ah, dit is stom. Al die kleine Girafarigs die staan eromheen. Die willen natuurlijk niet dat ik er moeder vang. Ik snap het wel. Kom op, ja? Toch? Ja, ik vang de moeder wel. Ferret Giraffe. Hoppakee. Wat is dit voor Pokémon? Een Normal en een Psychic type. En de Psychic kracht is 10 keer sterker dan die van Girafarig. Maar ja, laten we hem niet in mijn team doen. Ik heb al echt een heel tof teampie. Maar ik wou hem wel even vangen gewoon. Oké, in ieder geval. Arvin die zegt, ik ken mijn moeder eigenlijk helemaal niet. Ik was alleen maar trots dat ze een bekende wetenschapper was en zo. Maar ze was er nooit. Ik heb haar al heel lang niet gezien. Tenzij je vindt dat als ik er op het nieuws zie dat dat ook telt. Nou ja, Arvin is niet zo heel trots op zijn familie. Penny zegt, ja, ik ben hier niet om te oordelen hoor. Sorry dat ik eerder zo stom tegen je deed. Haha, kijk, en Arvin vindt nu Penny ook opeens een beetje aardig. Maar hij noemt hem nog wel een pipsqueak. Gaat het ooit goed komen tussen die twee? Ondertussen zijn we lekker aan het afdalen, jongens. Arvin die zegt, de vorige keer dat ik hier was, kwam ik ongeveer tot hier. Toen werd ik aangevallen door een Pokémon. Beetje door een gekke Pokémon. Arvin zegt, het leek niet eens op een Pokémon. Het was gewoon een hele gestoorde wezen. Was van een compleet andere categorie. En toen is Mabustiff ook gewond geraakt. Oh, was dat hier? Ja, dat was hier in de krater natuurlijk. Oh, kijk, moet ik daar naartoe? Oh, maar hoe kom ik daar? Wacht even, ben ik verkeerd gelopen? Moet ik hier naartoe? Daar naartoe. Ik denk het. Tot nu toe zie ik alleen maar Pokémon die ik wel ken. Behalve die Fairy Giraffe, die zag ik volgens mij wel voor het eerst. Volgens mij ga ik nu wel de goede kant op, want we gaan hier weer flink naar beneden. Oeh, Braviary blijft ook wel een vette Pokémon. Die vind ik altijd cool. Hisuian Braviary is ook vet. Hier zijn helemaal geen Hisuian Pokémon trouwens in deze game, dat is jammer. Maar ja, aan de andere kant, ze horen bij Hisuian. Zijn we al bijna bij het tweede station? We moeten zoveel lopen nu Koraiden niet wil rennen. Ja, hier is het tweede station. Oké, cool. Let's go. Laten we dat tweede knopje even in gaan drukken en snel door naar de volgende knop. Oh, we stoppen weer. We stoppen weer. Het is tijd voor een praatje. Penny zegt, jee, tweede research station. Dat zou eens een keer tijd worden. Ja joh, let's go. Nemone zegt zo, laten we naar binnen gaan, even uitrusten. En Arvin die zegt, ik dacht dat je wel wat meer uithoudingsvermogen had, Nemone. Kijk te lachen. Arvin zegt, dat was helemaal geen compliment. Wat ziet... Huh? Dit is geen Jigglypuff. Dit is een gemuteerde Jigglypuff die vampier wil zijn. Dit is Halloween Jigglypuff. Dit is Hellopuff. What? Wat is er met jou gebeurd? Nee, Mona die vindt het alleen maar leuk. Die zegt, ah, zo schattig. Ja, ik weet niet hoor. Ik weet niet. Hij heeft wel van die gekke hoektanden, deze gekke Jigglypuff. Oh, snap. Kijk hem, hij wordt boos. Ah! Let's go, Penny. Tijd om te battelen met deze gekke Jigglypuff. Deze Pokémon heet Screamtail. Oftewel, schreeuw. Staart? Dat klinkt echt als een placeholder naam. Zo van, we noemen hem nu wel even Screamtail, maar we hebben eigenlijk geen idee hoe deze Pokémon moet heten. Let's go, we gaan hem aanpakken, wou ik zeggen, maar oké, dit gaat moeizaam. Ja, Psychic Fangs doen natuurlijk pijn in mijn hoofd. Shadow Punch, super effective. Oké, let's go. Umbreon, maak hem kapot. Oh, net niet. Maar Umbreon doet Quick Attack. Lekker gedaan, Penny. Lekker bezig. Wat was dit voor gekke Pokémon? Zitten dan hier dan allemaal van dit soort gemuteerde Pokémon in deze krater of zo? Penny zegt ook, serieus, wat was dat? Ik schrok me dood. Nemone zegt, dit was een of andere gestoorde Jigglypuff. We draaien allemaal naar Arvin. Arvin, wat was dit? Jij bent hier al eerder geweest. Arvin gaat het ons ook niet vertellen. Nou, dan toch niet, joh. Nou, dit is het tweede research station. Ziet er best wel hetzelfde uit als de eerste. En Penny, die is wel echt een beetje geschrokken. Die zegt, serieus, wat was er met die Pokémon? Wat is dit voor een plek? Arvin die zegt, misschien was deze Pokémon één van deze. Oh, staat het in je boekje? De monsters van Area Zero. En er wordt geschreven, toen we verder afdaalden in Area Zero, zagen we glimpsen van mysterieuze Pokémon. Maar we vroegen ons af of deze supergrote, boze Pokémon überhaupt wel Pokémon waren. Wow, iemand werd aangevallen door zo'n Pokémon. Of ja, zo'n beest en die was heel erg gewond. Die was zwaar gewond. En toen moesten we ons terugtrekken. Oké, nou lekker dan. Ik denk niet dat dit normale Pokémon zijn. Dit zijn rare beesten, man. Oh, professor Zade gaat het uitleggen. Die zegt, sommige van deze levensvormen die je hier in Area Zero ziet, zijn hele oude Pokémon die in een heel ver verleden voor ons leefden. De Zero Lab waar ik ben, daar staat een tijdmachine. Daarmee worden de oude Pokémon naar deze plek gehaald. Wat? Oké. Arvin wordt boos. Die zegt, yo, mijn moeder is de hele tijd hier beneden geweest. Maar het werkt, dat ding werkt. En de professor zegt, ja, inderdaad, maar het kostte wel heel veel. Het kostte iets.
En Arvin zegt, wat kostte het dan? Maar Penny zegt, wat de tijdmachine? Kan je dan echt van het verleden naar de toekomst reizen? Theoretisch is het mogelijk om naar het verleden te reizen, zegt professor Sada. Maar voor een mens is het niet mogelijk om terug te reizen naar de huidige tijd. Oh, nou dat is wel een probleem. Arvin die vraagt, mam, waarom zijn wij hier eigenlijk in Area Zero? Professor Sada die zegt, dat wil ik je graag uitleggen als we elkaar in het echt ontmoeten. Dan zou je het beter begrijpen als je de situatie zelf ziet. Oké, nou laten we in ieder geval het tweede slot maar even ontgrendelen dan. Nu, Arvin begint weer over dat boek. Die zegt, ja, dat heeft echt iets te maken met deze plek. Ja, eigenlijk heeft het alles te maken met deze plek. Maar ik ben niet degene waarvan professor Sada hoopt om dit allemaal op te lossen. Dat ben jij. Hier, neem jij dit boek bij je. Oh, ik krijg de Scarlet Book. Dank je wel, man. In de volgende video gaan we kijken wat hier nog meer voor bizarre Pokémon zitten. En als je dat wil zien, doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En dan zie ik je gewoon weer bij de volgende video. Mazzel!